Van 3 juni af kunnen de band van de basiskwallen in Burgum weer met de nieuwe BSO-bus naar de bannenopvanglocaties in het dorp. Het gaat om de gloednieuwe variant van de stint. Het had een skof door, maar de blijdschap bij de bannenopvang is er net minder om. Ja, heel erg blijd. Ja, het scheelt zoveel tijd, dus extra tijd voor de band om te biatchen natuurlijk. Wat meer vrijheid hebben we daar. Vooral nog maar het lekker waar, dat we gewoon even een lietsblakje om. Het is natuurlijk gewoon een heel organisatorisch dingetje om even te zien. We hebben al je langs te rijden, maar daar zitten we goed bovenop. Dus ik ben heel blij dat we er direct wel lekker op uitmaaien. Er zitten op de nieuwe stint volle meer veiligheidssnufjes, zodat de rit echt veiliger rijden worden kan. Daarnaast moeten alle chauffeurs van de nieuwe BSO-bussen een speciale opleiding volgen voor het besturen van het voertuig. Dat we al je kennis hebben over de BSO-bus, dat we weten wat eventuele risicofactoren binnen en dat we je al er echt zelfverzekerd op kunnen stappen. Want als dat kist, dan denk ik dat is veiliger riest, omdat ze goed wisten wat de bedoeling is. De bannenopvang van Burgum had met 2 locaties ook meerdere BSO-bussen nodig, want met 3440 banen die daar verpleegd worden moeten, is er nogal wat werk te verzetten. We hadden er inderdaad 4. We hadden 2 op het Piratenskip en we hadden 2 op onze locatie de Boomhut. Dat houdt eigenlijk in dat we alle 4 wel moeten broeken, want we hebben om de beide zandje om zandje per dag, soms eens een keer wat minder. Dus een broek weer 3 à 4 per dag. En die ging ik soms wel helemaal vol. Dus het is echt heel fijn dat we ze gewoon alle keer hebben. Ja.